21 binnen. Mag ik het lopen zien één keer? Ja, ik zie even wat die zwarte jongen, weet ik niet. Mag ik u wat vragen? Waarom wilt u hem graag zien lopen? Of kreupel is of niet. Ik kom uit Duitsland, ik rijd 2,5 uur. En wanneer ik nu hier een paard koop, wat niet correct is, dan heb ik pech ermee. En die kost nog heel veel geld. Deswegen wil ik zien als er loopt, of er goed loopt. Wenn niet, dan laat ik hem staan. En wenn er goed loopt, dan koop ik. En wat vindt u van deze manier van handelen? Want het schijnt al vrij Mooi, ouderwets te zijn. Ik vind dat mooi leuk. Het is zoals vroeger. Ouderwets. En niet per internet of zo. Zo als dat vroeger was, per hand. Een handslag, dat is nog wat waard. Wit maar 21. Wit maar 21. Wit maar 21. Wit maar 21. Will you have a movie? Yeah. Nou, waren Joni hier al even een tjoering eens kijken. Ja. Even een filmpje erbij, kan die mensen niet zien, als ze bereiden ben. Maar dan worden ze kijken wel wat. Ja, ik heb van alles zeggen, nou, maar als ze dan thuis zijn en ze spannen hem in en het van geeft hem, maar dan kan ze het even zien. Ja of nee? Andere 100 Vraag nog één keer, ja of nee? Andere 100 Lust, ja of nee? Eén keer vragen. Ja of nee? Niet zo betalen. Hey, dat moet het. Niet zo betalen. Ja of nee? Ja. Papier. Nou, het had even door, maar je bent eruit gekomen. Ja. Dus de Duitsers die keert eigenlijk elke keer een hinder van mij. En ik verwacht je net dat er 2 keer maar alle jaren niet. En is het alle jaren weer hetzelfde spultje? Alle jaren werd hetzelfde spultje, ja. En waar moet je nou op letten bij deze handel? Want je hebt wel even werk gewoon voordat je met eens waren. Ja, nou, het gaat eigenlijk altijd om het laatste geld. Ik heb nu kocht van die man en nu gaat hij met naar Duitsland. En dan hoop ik dat ik geluk ermee heb. Ik dacht, het wordt niks met die onderhandeling. Nee, maar dat was dit keer heel schwierig. Die man die zat op één prijs vast en hij wil ook niet in de beneden en naar onder. Hij wil vandaag niks. En wie heeft het spel nu uiteindelijk het beste gespeeld? Ik vandaag niet. Hij zat helemaal vast. Nu ziet we wat. Maar u wilt niet met lege handen naar huis? Nee, wil ik niet. Ik wil een beetje dieselgeld hebben. Oké. Dank u. Volgende keer. Dit is handjebakken, hè. En in de winkel staat de prijs erop. Maar in de winkel zei je van ik wil 10 euro minder, Jan, dan ben ik een aardige de dogge, hè. Ja. Dit is de 2000 euro. De dochter had het nooit uit. En de eerste hier voor te klappen. En daar staan we voor te klappen, ja. Nou, maar gauw in de beurs. We doen het in de beurs.